Ogenblik hoor ik dat Nederland heel veel kritiek heeft over het beleid van Aruba, van onze minister-president. En dan heb ik een stuk over geschreven, eigenlijk met de titel van Hoe durft u? Omdat ik denk van nou, als jij kritiek levert, dan moet je het zelf beter hebben gedaan. En als je alles op een rijtje zet, dan is het namelijk zo dat de regering van Nederland een falend beleid heeft. Dus ze falen aan alle kanten. Om te beginnen, de economische groei is eigenlijk minimaal. Werkloosheid stijgt. En de zwaksten in de samenleving, die zijn heel erg bekort. Dus hebben het steeds moeilijker. Terwijl op Aruba heeft de regering gezorgd dat er een economische groei is. Aanzienlijk economisch groeit. Daarnaast is de werkloosheid gedaald. En de zwakken in de samenleving hebben betere kansen gehad. Zoals bejaarden die hebben... Kijk, het is lang niet genoeg wat ze hebben gekregen. Maar ze hebben wel meer gekregen. Dat is ook alleenstaande ouders hebben ook veel meer geld gekregen. En je kunt om je heen kijken. Iemand schreef van de oppositiepartij van... Waar is ons geld gebleven? En toen heb ik gezegd van nou... Ik heb teruggeschreven. Ik zei nou... Om te beginnen, koop een bril. Rij rond. Ga naar de bejaarden. Ga naar de alleenstaande moeder. En ga bij de ambtenaren. En ga vragen. En dan weet je waar het geld is. En dan vraag ik hun van, daarna moet je mij vertellen waar het geld is gebleven, die de tegenpartij, toen ze in de regering waren, waar die gebleven zijn. Want toen was er geen geld om de verpauperen tegen te gaan. Alle regeringsgebouwen die lagen op instorten, de scholen, alles. Onze binnenstad was een spokenstad. Dus al met al was de infrastructuur 0,0. Nu, de mensen, de raffinaderij is gesloten. Het is namelijk zo, toen de laag sloot, toen zijn de mensen gewoon weggevlucht op Aruba. De enigen die zijn gebleven zijn de buitenlanders. Waarom? Want in hun land hadden ze het veel slechter. Maar de Arubaan is weggegaan. Nu is het hetzelfde gebeurd. Weer is de raffinerij gesloten. En niemand is weggegaan. En daar kun je zien dat het beleid die onze minister-president heeft gevolgd, dat, nou ja, beter kon het eigenlijk niet. Vooral de oppositiepartij hoor ik zeggen van, moet dit, zo'n hongerstaking, niet een beetje te theatraal vinden ze. Het is niet nodig, hij had andere wegen kunnen bewandelen. Maar ik denk zelf dat hij niet anders kon. Ik denk dat het namelijk zo is, zeker om de tijdverschil tussen Nederland en Aruba, dat ze avonden achter elkaar echt met de Nederlandse regering en met andere mensen in Nederland hebben overlegd. En na al dat overleg zijn ze nergens gekomen. En op een gegeven moment wordt een aanwijzing gegeven. Ik heb er niet zoveel verstand van, maar die KB ook. Dus dat betekent dat Nederland zijn wil, als je het simpel zegt, wil opleggen. En het ergste ervan is dat je dan ook niet kunt protesteren. Dat noemen ze appel of zo. Je kunt niet protesteren. Dus dan denk ik dan bij mezelf, als ik met iemand de hele tijd heb gesproken om iets te bereiken en op een gegeven moment, dan ga je mij een soort dwang opleggen. En dan mag ik niet eens naar een rechter of ergens naartoe gaan om mijn recht te krijgen. Dan zit ik met mijn rug tegen de muur. Ik kan niks. En dan heb ik maar 2 keuzes. Me erbij te leggen en zeggen van oké, je hebt gewonnen, jij je zin. Of ik kan zoals ze bij boksen zeggen, ik kan de handdoek in de ring gooien en zeggen oké, ik geef het op. Maar als minister-president
En zeker op een minister-president die zich zo inzet voor het volk. En dat niet alleen. Hij is met zoveel stemmen door zijn volk gekozen, kon hij niet maken. Hij kon zijn volk niet in de steek laten. Dus wat moest hij? Hij kon niet naar een rechter gaan. Hij kon niks. En toen dacht hij van, ja, dan een hongerstaking. Had hij iets anders kunnen doen? Natuurlijk had hij iets anders kunnen doen. Hij had kunnen opstaan en zijn volk kunnen zeggen, sta je achter mij en in opstand komen. Stakingen, rellen, net als in Zuid-Amerika, dat had hij kunnen doen. Dat is een keus. Het leven bestaat uit keuzen. En hij heeft gekozen. Hij heeft gekozen om zijn eigen leven in een waagschaal te leggen voor zijn volk. De tegenpartij kan zeggen, ja, theatraal, maar doe het hem na. Wie doet zoiets? Alleen een grote man doet dat. En dat is hij. En natuurlijk, net als iedereen, heeft hij zijn goede en zijn slechte dingen. Daar twijfel ik niet aan. Maar hij kon niet anders. Hij kon echt niet anders, denk ik. En of het goed afloopt of slecht afloopt, deze man zal in de geschiedenis gaan als een echte leider. En een leider die niet alleen voor zijn partij staat, maar vooral voor zijn volk. Zoals hij altijd zei, want ik heb meegedaan aan andere demonstraties toen wij in de oppositie waren, dan zei hij altijd, niet vergeten dat alles wat je doet, doe je voor of tegen je land. Dus dat betekent dat je bij de barricade staat en je gooit een steen, wat maak je kapot? Je eigen land. Dus dat kan niet. Dat heeft hij altijd gezegd. En voor onze minister-president bestaan er in zijn geest geen partijen. In zijn geest zijn we allemaal Arubanen. In zijn geest is, zoals hij altijd zegt, wij zijn allemaal progimos. En met progimos wil hij zeggen dat voor hem, ze zeggen echte Arubanen, voor hem bestaan niet eens echte Arubanen. Ik denk dat voor hem alleen maar mensen bestaan. Of ze Arubanen zijn of buitenlanders. En zo denkt hij erover. En hij stapt over allerlei dingen mee. Kijk, net als nu, Nederland heeft hem heel veel pijn gedaan. Want als je je zo inzet om de verhoudingen tussen jou en Nederland goed te maken, en je zo inzet en dan word je op deze manier behandeld. En als het was gebeurd toen het economisch heel slecht ging, dan had hij denk ik kunnen begrijpen. Het ging slecht. We hadden een heleboel schulden en er was geen vooruitzicht. Maar nu dat wij een begroting hebben die sluitender is, nu dat we een begroting hebben dat we de schulden langzaam gaan betalen, nu, op dit moment neemt Nederland de beslissing om te zeggen, wij willen het van jou overnemen, want jij kunt er niks van. Niet 3 jaar geleden, niet 2 jaar geleden, nee, nu. Nu dat wij beginnen met de schuldsanering. En dat doet pijn. Zeker van een partner dat je dacht dat het een partner was. Is in één keer een vijand geworden. Als zij vanavond al zei, over de diepste kloven worden bruggen gebouwd. Daar kun je zien waar een man goed in kan zijn. Terwijl je helemaal in de verdomde hoekje wordt gedouwd, jij nog kunt spreken over een brug. En ik denk dat onze minister-president heel erg geraakt is over het feit dat hij zich zo heeft vergist in de gouverneur. Tive mais que vamos, chegando para virar.
dat hij, ja, dat, dat hij zich zo heeft vergist in de gouverneur. Want in zijn ogen denkt hij, zelfs mensen die van de tegenpartij zijn, denkt hij van ondanks dat ze van de tegenpartij zijn, van de oppositie, het zijn Arubanen. Dat is zijn visie. En als Arubaan wil je het beste voor je volk. Dat is zijn visie. En deze gouverneur, die is van de oppositie. Die was minister tijdens in de partij die de oppositie is. Toen de AVP in de regering kwam, toen was zijn ambttermijn. Nee, voor die tijd. Toen de oppositiepartij hem als gouverneur wilde benoemen, toen zei Nederland, nee, dat willen wij niet. Hij is veel te veel betrokken bij de regerende partij op dat moment. Wij willen hem niet. De regerende partij, dat was de MEP, die stond erop dat hij het werd. Ze hebben Nederland niet eens een tweede keuze gelaten, want dat is de bedoeling. Dat je 3 mensen benoemt en Nederland kiest één van de 3 mensen die Aruba wil hebben. Nee, hij moest en zou het worden. Toen heeft Nederland, net als Pontius Pilatus, zijn handen willen wassen. En heeft gezegd, als de tegenpartij het goed vindt, zal ons worst wezen, zoals Nederlanders zeggen. En toen is de minister van de president van die tijd, heeft hem gevraagd van, hey, wij willen deze man hebben en als jij het goed vindt, als jouw partij het goed vindt, dan wordt hij benoemd. En hij zei, waarom niet? Het is een Arubaan. Hij gaat daar zitten voor zijn volk. En na die tijd, tot 3 keer toe, heeft hij hem weer daar laten zitten. En nu gebeurt dit. En dan laat deze meneer hem niet in de steek. Hij laat zijn volk in de steek. En hij doet iets dat, ik weet niet van hoe dat zit met statuten en artikelen, maar ik denk simpel. Ik denk zo. Men zegt, of het wordt gezegd, het volk, dus de stem van het volk is de stem van God. Toch? Nou, wij geven onze stem aan het parlement. Dus dat betekent onze stem is bij het parlement. De parlement heeft gesproken. Hij heeft de begroting goedgekeurd. Nou, dan denk ik, logischerwijs, als de stem van het volk God is en parlement, die heeft onze stem, en hij spreekt zich uit dat het goedgekeurd is, dan heeft God gesproken. En als God spreekt, mag niemand spreken. Zo'n gouverneur, die hoeft niks meer te zeggen, want het volk heeft gesproken. Maar nadat het volk heeft gesproken, wil hij spreken en wil Nederland spreken. En dat kan niet. Na God komt niemand. En dat is wat ik vind dat fundamenteel fout is. Het feit dat ze daar zo over denken. En het is jammer dat zo'n man dat doet. Hij is gesteund door Nederland. Slechte tongen beweren dat ze ook gesteund worden door de oppositiepartij. Wij zitten niet in die kamer, dus wij weten het niet. En nu heb ik begrepen en uit mensen praten dat hij nu ook, de gouverneur ook een KB heeft gekregen van de regering, een Nederlandse regering. En ik denk dat hij nu niet kan tekenen. Als hij niet kan tekenen, is omdat Nederland misschien bang was dat hij onder druk van het volk zou bezwijken en dan toch zou tekenen. Misschien willen ze echt
Niet dat die tekenen, misschien willen ze het eer aan zichzelf laten. Dus dat hun tekenen. Dat zou kunnen. Dat weten we niet, dat zullen we morgen weten. Morgen zullen we weten. Alleen denk ik dat de Arubaanse bevolking een vredelievende bevolking is. Ik bedoel, in het verleden zijn er hier of daar banden gebrand of een autootje in de zweep getrokken, maar in wezen zijn ze redelijk rustige mensen. Maar ik weet niet hoe het zal gaan als er echt iets met onze minister-president gebeurt. Laat God dat behoeden, maar ik ben toch bang, want je hoeft maar één gekke te hebben. En het is jammer om het te zeggen, maar er zijn genoeg wapens hier op Aruba. Zelfs te veel. En dan denk ik, waarom? Waarom dit? Het heeft niet dingen. De oppositiepartij zegt van ja, ze willen die onderzoek niet. Omdat er waarschijnlijk wat te verbergen is. Op geen moment is er gezegd dat er geen onderzoek kan of wil komen. De minister-president heeft gezegd, ik ben voor zo'n onderzoek. Ik ben voor de hulp die Nederland ons wil bieden. Maar natuurlijk op vrijwillige basis. Want wij hebben onze status aparte. Wij hoeven niemand in onze keuken toe te staan. Wij kunnen ze toestaan. Nu wil je het toestaan, maar nu wil de Nederlandse regering Nederlandse deskundigen alleen. En dan heb ik zoiets van, ja, als wij als gelijke partners met elkaar zijn, dan is het niet de bedoeling dat jullie alles regelen, mij een papiertje brengen en zeggen, zo moet je doen. Dan is de bedoeling dat deskundigen uit Nederland en deskundigen van Aruba samen tot een compromis komen en dan die voorleggen aan de regering en die kan zeggen, oké, het is wel of niet een goed idee, wat nemen we over en wat niet. Maar niet op deze manier. En dat is wat de oppositiepartij schreeuwt, dat hij dat niet wil. Hij wil het wel, maar op deze manier. Ik weet niet hoe Nederland erover denkt. Misschien denkt Nederland dat wij een half ontwikkelde land zijn. Ik bedoel, ik denk niet dat ze denken dat we een onontwikkelde land zijn, maar ik denk niet dat ze denken dat we echt op gelijke voet staan. Wat een grote fout van ze is. Maar ik denk dat ze dat niet denken. En het feit dat ze dat zo denken, misschien dat ze dan denken van ja, ze voelen zich in hun eer aangetast dan een minister-president van een in hun ogen minder ontwikkelde land het beter doet. En het feit dat ze in Nederland zelf worden aangesproken, dat de Nederlandse regering wordt aangesproken en het wordt hun gezegd van, hé, waarom kun je geen voorbeeld nemen van die minister-president uit dat hele piepkleine landje, die tussen allerlei landen zitten, die allemaal rijkdommen hebben en het niks van terecht brengen. En hij in een klein pieplandje die niet eens zoetwater heeft, krijgt het voor elkaar om de economie te laten stijgen, om de werkloosheid te laten dalen, om de mensen in de samenleving betere kansen te geven. Iets wat in heel Zuid-Amerika bijna niet voorkomt. En zelfs in Nederland kunnen ze dat niet bereiken. En misschien is het dat ze zich toch in hun eer aangetast voelen, denk ik dan. Een andere reden kan ik eigenlijk niet bedenken. Misschien denken ze van ja, die domme Arubaan die denkt het beter te weten dan wij. En dat hun eigen mensen dat ook zeggen, dat moet hard aankomen. Dat moet pijn doen. Zoals ze op Aruba zeggen, ita hasidolo, un tikiso. Jammer. Ik hoop dat dit allemaal wel goed komt. En zoals onze minister-president zegt, na dit komt een nieuwe dag, nieuwe kansen. En we gaan er weer aan werken om samen met Nederland iets te bereiken. Want ik ben ervan overtuigd dat
wij Nederland nodig hebben. Maar ik ben er nog sterker van overtuigd dat Nederland ons nodig heeft. En dat Nederland trots mag zijn dat hij een Nederlander heeft, een Caribische Nederlander, die zoveel goede kwaliteiten heeft. Dank u wel.